Honderden ronkende corvettes in het centrum van Valkenburg. Bikkelende studenten in de Ensiegroeven. En de weemoedige gedichten van de 86-jarige Rosalie. Welkom bij het Streeksjournaal Maastricht-Heuveland. We beginnen in Valkenburg, want daar was vorig weekend een bijzonder evenement. Huub Jaspers organiseert al jarenlang Fame, waarbij bezitters met hun corvette samenkomen. De 20e editie was meteen ook de laatste samenkomst met deze bijzondere auto's. Waarom? Er zijn veel haken en ogen. Het is het ene en het andere en daar weer het andere en daar weer het andere naar vast. Vrijwilligers, verzekeringen, dat is allemaal moeilijk bij elkaar te krijgen. En hoe voelt dat om dat als laatste keer te organiseren? Moeilijk en moeilijk uit te leggen. Dus dat voel je hier, hè? Ja. Dit is het mooiste model ooit gemaakt, vind ik. En het meest populaire eigenlijk. En ik vond hem zelf ook het mooiste. Ik heb er 3 jaar naar gezocht. Voor een te vinden die wat ik leuk vond. Of wat het, op de eerste oog moet het eigenlijk doen eigenlijk. Dit jaar is de laatste editie Valkenburg. Helaas, ja. Wat vindt u ervan? Ja, verschrikkelijk. Maar ja, daar kan ik me niks aan doen, hè. Met wat voor gevoel ga je hier dadelijk weg? Daar wil ik geen antwoord op geven. Zwaar. Maar je kijkt er wel blij op terug op al die 20 jaar. Oh, geweldig. Geweldig. Het is zwaar, maar het is zo. Luchtbedden, veiligheidshesjes, tassen en oude versleten kleding. Je kunt het zo gek niet bedenken of het wordt gebruikt om nieuwe kleding mee te maken. Om iets te doen tegen de eindeloze productie van nieuwe kleding bedachten de partners Brittany Jansen en Mees Hameleers de Underdog Collective. Wij zien een groot probleem in de wereld. Dat is eigenlijk het overmatig kopen van kleren. Er wordt heel veel kleding geproduceerd en dat is eigenlijk onnodig. Wij willen in dat probleem een stukje oplossing bieden. Daarom maken wij alleen maar van tweedehands kleren nieuwe dingen. Eén feit wat voor ons heel erg het vuurtje aanmaakt is het gegeven dat er momenteel voor meer dan 7 generaties aan al geproduceerde kleren op de wereld zijn. Dat vinden wij verschrikkelijk en die fabrieken blijven gewoon maar doorgaan. Dus die hoop aan al geproduceerde kleren wordt groter en groter. En wij willen er gewoon voor zorgen dat dat anders gaat in de toekomst. We zijn eigenlijk op zoek gegaan naar materialen die mensen altijd weggooien, maar die wij nog wel kunnen gebruiken. En toen dachten we, luchtbedden. Dat zijn nou eigenlijk typisch dingen waar mensen geen gebruik meer van maken als er eenmaal een gat in komt. Dat komt weer op de berg van plastic en er gebeurt niks meer mee. Maar het is wel een stevige stof, een beetje te vergelijken met leer. Dus die hebben we eigenlijk verwerkt in deze jasjes. Dat is een heel tof idee. Is uiteindelijk ook heel mooi geworden. Je weet het van tevoren nooit, want je bedenkt iets. En dan denk je, oké, ik ga dat maken. En dan kom je complicaties tegen onderweg. Maar uiteindelijk om het dan aan te zien bij iemand, dan is het toch wel echt heel tof. Sietse Plezier mag zich Gaaskeizer van Maarland noemen. Voor deze titel moet je 3 jaar achter elkaar de gans, in het plaatselijk dialect, de gaas, afgooien. Waar men vroeger nog echte dieren inzette, gaat dat tegenwoordig op een veel diervriendelijkere manier. Ja, je komt daar aan en daar kunnen allerlei mensen tommelenloodjes kopen. En die worden in een bak gegooid allemaal en daar worden gerammeld. En als dan jouw goede nummer eruit komt, dan mag je de baan op. En dan krijg je een bowlingbal aangewezen. En dan mag je eigenlijk gooien op de baan. En dan moet die op de sensor komen en die sensor, als die bij de 100 komt, zeg maar, die ganzenkop, dan springt die ganzen vanaf en dan ben je gansmeester. En dat gebeurde dus precies bij Sietse. Hij heeft al 2 keer eerder de gans afgegooid. Bij de 3e keer zou hij pas keizer kunnen worden. Een behoorlijke druk dus, want hij is ook nog de eerste. Er is wel eens eerder geweest, maar dat was met het oude systeem. Maar met dit nieuwe systeem is nog nooit iemand wat keizer is geworden. En dat oude systeem dat je al vertelde, wat was dat precies? Het oude systeem was, deden ze een echte gans, deden ze ophangen. En als ik het goed heb, deden ze daar ijzerdraad omheen. En dan moesten ze met een bottenstaal, moesten ze de nek eigenlijk afslaan. En nu het nieuwe systeem is wat diervriendelijker. Gelukkig wel, ja. Nadat vorige week in Noord-Limburg de eerste besmette schapen met het blauwtongvirus werden aangetroffen, is de gevreesde ziekte nu ook bij dieren in onze regio geconstateerd.
Blauwe tong is een virale infectie, dat gaat via de bloedbanen en dat zorgt voor ontstekingen, met name in de hoeven, in de bek, eetlust vermindert. Ze lopen slechter daardoor, daardoor vermageren ze en de conditie gaat gewoon op hele korte termijn heel snel achteruit. En uiteindelijk? Sterven ze. De ziekte wordt overgebracht door insecten en dat is waarschijnlijk ook gebeurd bij deze kudde van 200 schapen die in de heeg wordt ingezet voor het landschapsbeheer. Op dit moment heb ik wel twee verdachte dieren in de kudde die wel symptomen hebben van blauwe tong, maar ze grazen nog gewoon mee. Dus zolang dat gaat, laat ik ze nog erbij slopen. Zodra ze verslechteren, komen ze gewoon op stal en dan worden ze bijgevoerd met krachtvoer en dan hopen dat ze het gaan redden. Ja. Mocht deze hele kudde toch geïnfecteerd worden, dan is dat een fikse tegenvaller voor Kai. Niet alleen financieel, maar ook natuurlijk ethisch gezien is het natuurlijk niet zo fijn om je kudde te zien halveren door blauwe tong. Dus, ja. Maar wat zou het financieel kosten? Ja goed, als je over zo'n kudde praat, als je zo'n kudde zou verliezen, dan praat je toch over een 30.000 euro in totaal. Ja, ja. Kai heeft zijn schapen overigens niet gevaccineerd tegen blauwe tong. Achteraf blijkt ook dat het niet geheel garant staat voor dat de schapen geen blauwe tong zouden krijgen. Dus ja goed, ik denk niet dat het erg is. Felix Le Bouy heeft afgelopen week de cultuurprijs gewonnen omdat hij 18 jaar kerkbewaarder is in de oude kerk van Valkenburg. Zo'n bewaarder, oftewel Suisse, is eigenlijk een soort beveiliger. In het begin van de dienst kijk ik waar nog zitplaatsen zijn, dan wijs ik de mensen de zitplaatsen. Onder de dienst kijk ik dat alles goed verloopt. En wij zeggen, als ze naar communie gaan, moeten mensen de beste naar communie kunnen gaan. En dat doet Felix dus al 18 jaar. En toch komt die cultuurprijs alsnog als een grote verrassing. Ja, bijzonder dat je dat mag krijgen. Je doet dat gewoon omdat je denkt om dat stukje cultuur te bewaren. Dat dan zo gewaardeerd wordt. Dat vond ik wel bijzonder. En toevallig dat mijn echtgenoot in de kerk was, die zei, je gaat gewoon genieten en je gaat even nergens op letten. Dus het was heel mooi, een hele mooie verrassing. Voor de Kunst- en Cultuurraad is het belangrijk om meer aandacht te krijgen voor het vak. Er zitten nog in Tongeren in Maastricht en ja, in ieder geval in Valkenburg, in deze kerk. En om dat wat breder te maken, om nog eens een keer het publiek te laten zien aan de mensen van kijk, dit is toch een mooi cultuurhistorisch figuur. Dat is eigenlijk de reden waarom we de Suisse gewoon eens in de focus wilden zetten, in de spotlights. Ja, ik heb gezegd, als het gaat tot mijn 75ste. En dan is kerkelijk pensioen, hè. Dus dan moet ik mijn ontslagbrief inleveren. Hoewel het ook voor de Universiteit Maastricht al zomervakantie is, zijn diverse studenten nog hard aan het bikkelen in de NC-groeven. In deze groeven worden natuurlijk al honderden jaren kalksteen afgegraven. Eerst door blokbrekers in tunnels, later door de NC, hè, met grote machines voor cement. Nou, en al die tijd zijn er wel fossielen gevonden en is er ook gekeken naar de geologie van dit geheel. Maar is nooit echt mogelijk geweest om hier echt gewoon rustig en in detail te gaan kijken van nou, hoe zit het nou precies met al die dierlijke overblijfselen en de geologie van laag naar laag? Want we hebben nu dit gebied natuurlijk een natuurgebied is, niet meer dat we de graafmachines achter ons hebben en alles er snel uit moet. Dus we kijken echt in geweldig detail naar al deze prachtige geologie hier achter ons. Volgens de fossiele deskundigen is alles wat ze hier opgraven interessant. Wij zijn namelijk niet op zoek naar het mooiste fossiel. Wij zijn op zoek naar wat is de context tussen die fossielen. Maar is er dan geen sprankje hoop om een mega-ontdekking te doen? Absoluut, hè. Dat is natuurlijk prima, mag altijd. Dus we hebben hier studenten achter ons heel enthousiast aan het werk. En daar wordt elke dag tegen gezegd, hè, als je vandaag een mosasaurus of een schildpad of beter nog een dier dat we nog niet kennen, hè, dat mag natuurlijk altijd. En die blijdschap ook van de studenten als ze een prachtige oester of een belemniet, een uitgestorven soort inktvis of iets anders vinden, een haaientand, is natuurlijk geweldig. En die deel ik ook, hè. Dat kind in mij zit daar ook nog steeds in, dat stuk enthousiasme. En dan nog dit. Ze woont al meer dan 50 jaar in Maastricht, maar toch blijft het hart van de 86-jarige Rosalie Sproten, schrijfster van proza en autobiografische romans, sneller kloppen voor haar geboortegrond in Epe. Dit is echt mijn thuis. Een heel warm gevoel. En Maastricht dan? Maastricht, ja. Daar heb ik dat gevoel niet. Ik accepteer Maastricht zoals het is. Maar hier ben ik thuis. Hier ben ik geboren. Hier hebben eeuwenlang mijn
voorvader gewoond en gewerkt. Echt thuis. U schrijft er ook over? Jazeker, ik heb er zeker over geschreven. Ik heb er ook gedichten over gemaakt. Tijdens het opruimen kwamen ze nog diverse van die oude gedichten tegen. Die zijn nu in een nieuwe bundel verschenen. Herinnering aan de Geul. Ik ken het water van de Geul dat stromen door het dal een weg zocht naar de Maas. En waar ik op de kant gezeten aan mijn voeten voelde hoe haastig dat het water was. Ik ken de koeien nog die mijn vader namen gaf en die ik melken mocht. Haar gedichten zijn dus een ware lofzang op het Heuvelland. Ja, maar er zit altijd weemoed bij. Hè. Ik denk dat al mijn gedichten gevuld zijn met weemoed. En een zekere heimwee naar wat was. Ja. Dat voelt u nog steeds? Ja, dat voel ik nog steeds, ja. Ziet u ook de veranderingen ten opzichte van vroeger? Natuurlijk. Hier zeker, het is hier veel meer toeristen natuurlijk dan vroeger. Hè. Vroeger was het veel rustiger. Hè. En de aanpassingen die hier zijn gedaan natuurlijk zijn ook wel zeer zichtbaar. Vindt u dat jammer? Ja, de mensen moeten wel leven hier. Hè. Nou, in het weekend dan wimmelt het hier van de motorrijders natuurlijk. Hè. En wandelaars en zo. Het is... Het heeft wel aan rust ingeboet hier. Dat heel zeker. Er lopen koeien in de wei. Met gele merken aan hun zachte oren. Geen handrak, nog geen uier aan. Geen vader die in welke dal dan ook voor hen zal zinnen. Maar van een andere kant, ja... Het kon niet blijven zoals het was. De mensen moeten hier ook leven. De boerencultuur, de agrarische cultuur is achteruit gegaan. De jongens die wilden geen boer meer worden. Dus het is eigenlijk een zegen geweest voor die hele streek hier dat toerisme op gang is gekomen. Maar ik ben ervan overtuigd dat het wel beheersbaar moet blijven hier. Hè. Want in het weekend is het verkeer hier echt vreselijk. En ik luister, kijk, herinner. En tot zover het Streekjournaal Maastricht Heuveland. Meer informatie over deze en andere onderwerpen vindt u op de website van RTV Maastricht en Heuveland Vandaag. Ik wens u nog een heel fijn weekend en graag tot volgende week.